Bram en Joris zijn elkaars beste vrienden. Ze delen alles en hebben nul geheimen voor elkaar. Dan is het best lastig als je elkaar wil verrassen en niks mag zeggen. Hey Johnny, dit hier is Bram. Ik heb aan jouw hulp nodig. Met een wens voor mijn beste vriend Joris. Hey Johnny, ik wil mijn beste vriend Bram verrassen. Deze twee vrienden hebben dus allebei een wens voor elkaar ingestuurd, zonder dat ze het van elkaar weten. Zou je kunnen omschrijven wat Joris voor jou betekent? Mij is als zijn broer en hij is net zoals mij eigenlijk hem alles probeert te pakken om zo zelfstandig mogelijk te zijn. Op naar Joris. Een hele goede dag. John? Hey! Schrok ervan. Schrok je ervan? Ja. Ah, dat was niet de bedoeling. Nee. Joris heeft autisme en een licht verstandelijke beperking. Hij vindt het lastig om zijn beperking te accepteren. Maar gelukkig kan hij daar goed over praten met zijn vriend Bram. Eindelijk is het zover. De wens die de boys voor elkaar hebben gedaan gaat vandaag uitkomen. Een groot concert hier op Park Spelderold. Ik heb met allebei om 4:00 stipt afgesproken. Hey Johnny. Hey kerel. Nee. Ja. Wat kom jij hier doen? Nou. Mijn wens was om samen naar het dance-event te gaan. Naar Lucas en Steve. Ja, en mij en de nou is het dus mijn beurt. Want ik had ook een wens voor jou ingestuurd. Want ik wil eigenlijk samen met jou ervoor gaan zorgen dat we backstage konden staan bij Ronnie Flex. Hey Ronnie, dankjewel, goed dat je me binnen hebt gehaald. Oh, wat gaat jullie te zien, joh. Ja, goed. Ja. Hartstikke, joh. Wat ben ik blij om jullie te zien, joh. Ja? Ja. Mijn dag kan niet meer stuk. 3, 2, 1. Blijf van mij genieten. Zing! Enige dingen. Je bent een enige dingen. Iedereen gaat helemaal uit zijn dak, want Ronnie speelt als een groot hit. Wanneer iemand een hele bijzondere wens heeft voor zijn opaatje, dan ben je bij mij dus aan het goede adres. Roderick heeft zo'n wens en hij gaat vandaag naar de bioscoop samen met zijn moeder en zijn zus. En daar staat voor hem een grote verrassing te wachten. Gefeliciteerd! Zo, dat is leuk! Je bent de 1 miljoenste bezoeker. Ik wil chips. Ja, dat is chips. Ja, jij krijgt chips, jongen. Kijk goed. Zin in de mol. Ja. Ja. En wat dacht je? Hey. Ja, precies. Jou is het zeggen. Over opa. Hij moet echt liggen huiken. Want Roderick heeft een wens voor zijn opa. Een paar maanden geleden overleed opa steun en toeverlaat, oma Jelly. En het enige wat opa nu nog maakt, zijn kant-en-klaar maaltijden. Oh ja, helemaal op temperatuur. Roderick en ik zijn op weg naar opa. Vind je het spannend? Heel spannend. Een wens om te koken? Ja. Maar ik kan helemaal niet koken. Hoe jij? Wel. Nee, maar hoe kan ik hier nou koken? Ik heb Zonny de Mol verteld. Het is geregeld. Ongelooflijk, hè? Dit komt helemaal bij Roderick vandaan, dit. Ja, je bent een grote fan. Nou, lieve Roderick. Zeg het maar, jongen. Wat gaan we doen? Wil jij voor mijn vriend opa liggen om te koken? Tuurlijk. Kan opa niet koken dan? Voor het eerst in zijn leven ziet Roderick zijn opa actief in de keuken. Hij gelooft zijn ogen niet. Even checken of opa een beetje heeft opgelet. Dit is gewoon half om half. Half om half. Kilootje. En dan verder, wat zit erin nu? 4 eitjes. Ja. En een beetje broodkruim. I'd be loved without you. There's someone to fight for. Someone to die for. Oh, look at us now. I'd be
komen iets lekkers eten, geloof ik. Nou, moet je eens kijken. Ja. Zalig ziet het eruit. Allemaal zelf gemaakt. Ja, nou, we gaan lekker eten met je. Nu kunnen wij een keer bij jou komen eten. Ja. Je zit maar laat. Ik vind het een leuke dag. Ja. Ja? Geslaagd, hè? Ja. Nou, dan is het laatste woord aan Chris. Oppatje. Een complete verrassing. En dat is voor hem. Heb jij een beperking? En wil je een wens insturen voor iemand anders? Ga dan naar onze site.